Hallo, ik ben Horinouchi, de ambassadeur van Japan in Nederland. In Japan is het haan naar het strand erg populair. Er zijn vele speciale stranden om in de zomer te gaan zwemmen. We noemen het openen van een strand Umibiraki. Japan wordt door de zee omringd en heeft vele mooie stranden. Met Umibiraki, letterlijk de zee openen, openen we een strand feestelijk. Bijvoorbeeld met vuurwerk, een ritueel of het zee inrennen met veel mensen. Een beetje als de nieuwjaarsduik in Nederland. De precieze datum van Umibiraki hangt van de temperatuur en veiligheid van het water af. Daarom varieert de openingsperiode zelfs in dezelfde gebied. In warme gebieden, zoals Okinawa, kan Umibiraki zo vroeg als maart gebeuren. Maar in Welhavallen is het rond het midden van juli. Ben je ooit in Japan naar het strand geweest? Ik vind het zelf wel leuk om naar het strand vlakbij Den Haag te gaan. Dank u wel.